Ja, dat klopt. Ik zei al, ik noemde al de term Bampo Cambio. Dat is eigenlijk een nieuwe leer- en leerwerktraject. Dat gaat in een nieuwe inrichting van start. En dat biedt dus ook inderdaad de mogelijkheid om gedetineerden een mbo-opleiding, mbo 1-opleiding aan te bieden. We hebben daar 3 profielen voor gekozen. Bouw, horeca en groenvoorziening. En dat betekent dus ook dat mensen een echte mbo-opleiding krijgen. We doen dat samen met Forma. Dus mensen krijgen ook een echt diploma. En de onderwijsinspectie die kijkt ook mee. En als mensen dat diploma hebben, dan kunnen ze of verder studeren. Of je kan ermee de arbeidsmarkt op. In de oude gevangenis krijgen mensen bijvoorbeeld tekenles, handarbeidles. Hier blijft het hetzelfde of komt meer erbij? Wat ik zojuist vertelde, dat is nieuw. Maar ook andere activiteiten, net zoals sport, geestelijke verzorging, werken bij het arbeidsactiveringscentrum bij CUSADA. Tekenlessen, lassen, dat zijn allemaal zaken die hadden we al. En die blijven ook bestaan. Een ander probleem eigenlijk bij de gevangenis in Playa, jullie hebben een persbericht gestuurd, is over het smokkelen van drugs binnen het gevangenis. Hoe gaat het? Laten we beginnen met Playa en daarna misschien hierover. Drugs of contrabanden zoals wij dat noemen. Het gaat niet alleen om drugs, het gaat ook om telefoons bijvoorbeeld. Dat is een eeuwenoud probleem. Er hebben allerlei gevangenissen daarmee te maken. Het blijft altijd gewoon... ik noem het een soort spel, maar dat is het natuurlijk niet. Maar er blijft altijd de drang om iets in het bezit te hebben wat je in de gevangenis niet mag hebben. En er zijn heel veel manieren om dat binnen te krijgen. Zoals je weet zitten wij midden in Playa. Hè. We hebben vorig jaar een tweede net geplaatst. Omdat we heel veel last hadden van dat mensen pakketten bij ons over de muren gooien. Ja, daar zit van alles in. Onder andere telefoons en drugs. En we hebben die net geplaatst om dat te voorkomen. Het mag gewoon niet. Wat wij doen is, wij nemen maatregelen. Voor een deel is dat zichtbaar. Zo'n net is zichtbaar. Maar we nemen ook andere maatregelen die niet zichtbaar zijn. En waar ik ook gewoon om veiligheidsredenen niets over kan zeggen. Maar de JCN is echt bezig met een veiligheidscampagne. En dat betekent dus dat we ook gewoon heel erg intensief gaan zoeken. En vervolgens vinden we dan ook gewoon telefoons en drugs. En dat zal gewoon altijd zo blijven opgevoerd worden. Ja, de middelen waar we over kunnen beschikken, dat zijn middelen die zijn gewoon in het gevangeniswezen ook standaard. En daarnaast zijn er nog andere middelen die we gaan inzetten waar ik niets over kan zeggen. De nieuwe inrichting die biedt ook weer meer mogelijkheden. Dus die campagne om drugs en contraband of telefoons uit te sluiten uit de gevangenis, dat zal gewoon een doorlopend proces zijn. Als iemand betrapt wordt, is er een straf hierbij aangebonden? Ja, als je als gedetineerde betrapt wordt met het in het bezit hebben van iets wat niet mag, dan krijg je daar een sanctie voor.